Vandaag als special guest in vastelovende gasten de Bus Huuske Ontspanningsvereniging. En dan trekken we de kurk uit de fles. Hey! Polonaise op de beat van het orkest. En de frietenwagen stijpt dan alles groot. Hey! Het huurt alleen maar groeten en maar gekker in dat jaar. En dan rieten we de kurk uit de fles. Polonaise op de beat van het orkest. En de frietenwagen maakt van alles groot. Wat weer dat? Het huurt alleen maar groeten en maar gekker in dat jaar. En dan rieten we de kurk uit de fles. Ja, dit werd ook alleen maar groeter en gekker hier bij vastelovend gasten. Gezogen al Fabrizio is hier. We hebben de hele studio bomvol met prinsen en prinsessen uit gans Limburg. En we gaan het natuurlijk hebben over het LVK. Want over ongeveer 2 uur is het zoiets. Dan begint de grote finale in Venray. En Johan is hier van Lunchcafé The Family in het Mac. Johan, heb ik goed onthouden? Prima. Nu werken bijna alle kasteleins werken zich het leeg uit de ogen met carnaval. Maar doe niet. Nee, dan zijn we weer gesloten. Dat is prachtig toch? Ik kan vastelovend vieren in Maastricht. Want u bent een echte vastelovend vierder. Een echte vastelovendvierder en het pakje ligt nog niet klaar, maar dat is meestal de laatste minuten werk. En dan heb ze al een idee. Nee, dat is meestal seconden of wat ik ga uitzoeken, wat ik nog heb van vorige jaren. Of even snel naar de stad nog gaat holen. Nee, niets van tevoren heb ik gaan klaar liggen. Dat is vaak het leukste op het laatste moment. Is dat een bewuste keuze? Du dacht, ik ga door in het Mac zitten, dan heb ik de mensen vriend met de vastelovend. Nee, niet direct, maar het is wel een fijn bijkomstigheid. Want ook de zomervakantie hebben we vrij. Dus ja, het is soms op de voordelen en soms het nadelen. Geweldig. Kan je nog solliciteren of zoek ze nog personeel? Nou, even nee. Maar we zien wel flink ombreien. Dus in de toekomst wordt er wel steeds meer nodig. Oké, alle vastelovendvierders in Limburg, hou dat in de gaten. Ik vul de bumper! De bumper, ja! Ja, want er zijn ontzettend veel prinsen en prinsessen hier. En misschien denk je wel, waarom zitten die op een bank? Ik kom er even bij zitten, mag dat? De prins en prinses van... Bergen-ter-Vliet. Ja, want prinses, er is eigenlijk het heel vervelends gebeurd, hè? Ja, Wat is er gebeurd? ik ben geopereerd aan de blinde darm. Ja, juist, want ze uitgeroepen werd als prinses, werd ze ziek. Wat moest ze dan missen, die eigen receptie? Ja, Oh, en toen? vond ik niet leuk. Prins, heb ze haar een beetje kunnen troosten? Ja, Wie heeft ze dat gedaan? om naar het ziekenhuis te gaan. Ja, en een bloemetje meegenomen? Ja. Oh. Nou ja, volgens mij gaat het weer best goed met zich, hè? Ja, Je moest nog even zitten en nu het weekend kind ze er weer helemaal tegenaan. ja. Ik vind dich een superstoere prinses en een hele lieve prins. Dat weer een geweldige vastelovend. Er zijn er nog veel meer. Bijvoorbeeld de waterratten uit Ool. Nu gaan ze dan morgen in Midden-Limburg boomzegen. Ja, boomzegen voor prinsen. Dat is het Midden-Limburgs kampioenschap voor prinsen om een boom door te zegen. Ja, die boom die ligt wel in de kroeg neer. Dat is bij ons bij de Lange in Hol. Ja, en een groter feestje kun je zich eigenlijk gaan niet voorstellen. Eens kijken wie het met die spierballen is, prins. Ja, dat gaat wel goed. Dat gaat goed. Laat eens even zien. Even voelen. Ja, ik denk dat het wel gaat lukken met de boom. Geniet ervan. En veel succes en veel plezier. Er zijn nog meer prinsen en prinsessen hier uit. Keer. Inderdaad. En ik ga het me laten vertellen, een keer is het niet vastelovend, maar spastelovend. Fantastische vastelovend. En dat wil zeggen dat we samen met Tom en met Bente een fantastische tegenaan kunnen knallen, feesten, spaas maken. Noem het maar op, het moet zo gek mogelijk zien wie we dat allemaal willen. En wie kan er wel huur te zien. Dat kunnen we ervan maken. Allah! Ja, Berg is... nee, Wilder. Wilder is ook hier. En in Wilder zijn ze echt super sportief. Want je zit bijna allemaal bij dezelfde voetbalclub, hè? Ja, En wie kan het beste voetballen van u? allemaal. Nee. En hij is het beste. Weet ik niet. De prinses die voetbalt ook, hè? Tijdelijk niet meer. Nee, Nee, maar... echt coach alleen nog maar. oh ja, maar coachje, dat is ook hartstikke sportief. Je zit er helemaal klaar voor. In goede conditie en best klaar voor de vastelovend. Wie er ook klaar voor is, vanavond, dat is het kerstverse presentatieduo Hoverkraft. Henk Hover en Beppie Kraft.
gewoon het LVK presenteren. Dat begint over dik 2 uur, een kleine 2 uur zijn het geloof ik. En we hebben een verbinding met ze. Henk Hover, Beppie Kraft. Wie is het toch in die LVK-hal in Venray? Henk. Een hoop leven, hè Beppie? Ja, en de lui beginnen langzaam binnen te druppelen, maar heel langzaam pas. Oh nee, de lui lopen hier modder binnen. Maar DJ Leon, daar zit volgens mij geen stof op de speakers te blazen, heb ik Hij het heeft idee. aan onze oren volgens mij. Ja mensen, het rijdt wel lekkere muziek. Ontzettend fijn. Het is een enorme hal, Jolien en Frans, zoals je wel kent zien. Daar passen maar eens 4000 man in. En die afgelopen jaren heb ik me een klein beetje eenzaam gevoeld op dat podium. Het is een groot podium, een grote hal. Dus ik heb mijn vriendin metgenomen. Er komt toch wel nog lui vanavond, hè? Nee, Stop je er alleen voor? ja. Oh, dat vind ik wel Maar heel ik word altijd eenzaam op het podium. Ik denk van, dan vraag ik Beppie gezellig. Dus Leuk ik- hè? Leuk hè? Maar we staan verkeerd om, hè. Het is hoverkracht, maar hij kan moeten gaan staan. Je moet altijd even schakelen, van de lui die van die kant kijken. Ja, dan moet je opletten, want als er... Wacht. Nu is het Nu hoog. kennen we de titel gewoon hoverkracht. Nu klopt het, nu klopt Ja? het. Ja. En Jolien, volgt het nog? Ik volg het nog. Een beetje chaotisch, maar dat is hier bij deze uitzending. Beppie, nu heb je natuurlijk alles op het LVK-podium gestangen, hè, als winnares uiteindelijk. Maar nog nooit als presentatrice. Wie heb je zich veel bereid op vanavond? Oh, ik heb oren, keertjes zitten schrijven met namen en titels en ja, daar klopt helemaal niks van. Ik hoop dat het goed gaat gedaan. Oh, nou hebben ze wel in Hoeswerk goed gemaakt hebben gehuurd. Inderdaad, dat ze in Venray bij het vuurstellen van Anne finalisten, dat ze drukhubs zitten schrijven. Ik weet dat je niet in een glazen bol kunt kijken, allebei. En toch wil ik het weten. Wat werd de top 3 van vanavond, Beppie? Ik zou het echt niet weten. Ik vind ze alle 20 even leuk. Ja, dat is een erg veilig antwoord, Henk. Ja, Nog eens een voorspelling. ja, maar ik vind dat de presentator geen mening heeft te hebben. Want alle artiesten zijn ons hier even leef. En ik vind dat hij een enige favoriet degene moet zijn uit hun eigen woonplaats. Dat vind ik wel super belangrijk. Dus ik ga in ieder geval uit de gemeente echt zuster en spik en span. Dan gaat één van mijn 3 stemmen her. Ik wil de politiek in, dus ik kan er niet aan met. Ik ga geen voorspelling maken. Beppie Kraft is zeer politiek correct. Hier in dit programma is al 2 keer ja. voorspeld dat Paul en Leo zou winnen. Wie weet. Het is 1 voor de 20, hè? Volgens mij ken ik geen uitspraak. Het is een geweldig... Ik wens zich... Het is een geweldig nummer, maar du krijgt Beppie echt geen uitspraak ontlopen. Nee. Nee, dat lukt me niet. Volgens mij zit hier wel een heel leuk duo. Maar het is echt goed. Het is een We kennen het allemaal gewoon volgen. Het gaat een beetje Ja, lastig. ja, dat is- Van Maastricht naar Venray. We kunnen het Ja. allemaal gewoon volgen vanaf 8 uur op L1 TV. En je kunt ze nu al L1 Radio opzetten. We zijn al de hele tijd bezig met het LVK. Geniet ervan. En ik zou zeggen, drink een pilsje nu dat nog kan. En nog. Jolien, Ja? Jolien. De L11 Alaaf app downloaden. En dan kan ze backstage meekijken. En als en ik- Miska Henk, dan zit je er maar 2 keer vanavond. Spel Oké. echt die L11 Alaaf app. We gaan hem allemaal downloaden. Geniet ervan, doe hè. En via gewoon een pilsje drinken. Tenminste, Frans gaat dat gelukkig doen aan de bar. Ja, want hij is dus eigenlijk een second screen verloren. Je kunt kijken naar het LVK en op die slup, naar de iPad, naar de backstage ruimte. Dat is eigenlijk een soort velden in het klein. Dames en heren, als je ooit nog wat verhoezen binnen Limburg en ook leven, moet je nog velden verhoezen. Want toch viert je eigenlijk ieder jaar 2 keer vastelovend. Eén keer gekke maandag in het dorp. En met vastelovend kun je dan op de fiets naar Venlo stappen, toch? Absoluut. Dat doet je dan ook, hè? En het geluk zit er nog, strolen zit er nog tussenin. Hè. Dus Die hebben ook nog feest. over de peul Ja. en week ertussenin. Want nog één keer in het kort, wat is gekke maandag doen? Wat is het verschil met vastelovend? Gekke Maandag is ontstaan uit de gilde. De gildes bestaan al 475 jaar. Is voor getrouwde en andere mannen. De jeugd heeft zich tot tegenover gezet. En die is een week na de gildefeesten hun eigen feest begonnen. En dat is de Gekke Maandag. En dat is een gastweken voor vastelovend, namelijk komende maandag. Aanstaande maandag, Dat ja. doet je niet voor het eerst. Sterker nog, heb jubileum! 6 keer 11 al. De vereniging bestaat 6 keer 11 uit de buik. Misschien al 200 jaar Gekke Maandag. Ja. En dat gaat gevierd, hè, dat jubileum. Absoluut. Dat gaat je morgen doen. We zien al flink aan de gang. Maar morgen is, behalve de opdag, eigenlijk ons hoogtepunt. Ja, en dan heb je iets heel origineels verzonnen. Je gaat boete een bühne neerzetten. Stijt er al. En dat noemt je dan een boetezitting. Een boetezitting, Fantastisch ja. idee. Ja. Wat gaat er gebeuren op die bühne? We zien vanmorgen de mago met de ganse vereniging begonnen met de bühne het ganse plein op te bouwen. Om 12 uur start het. We kijken net om een kilootje, dus we hebben
Beppie Kraft, we hebben de Tordezek, we hebben Big Benny. Natuurlijk ons Veldense eigen artiesten. Ons TVK-winnaars van 2 jaar geleden, Teun en Gio Oevani. Ja. Allemaal verrassende acts. Dus als ze morgen nog niks in de planning hebt, kom naar Velden. Gratis toegankelijk. Dus op de Meerdenvelden en boetezetting. Ja, en dan is het er nog niet, want dan kun je maandag in optocht in het dorp. Gekke maandag optocht. Dat is ook altijd, daar lopen al prominenten mee. Ik noem een Ger Koopmans. De deputy van Veldenkump. Ja. Het is echt een heel dorpsfeest. Hè. Absoluut. Het is een hechte gemeenschap. De 66e optocht, wie toevallig kan het zien, 66 groepen wagens en Einzelgangers die meedoen. En we hebben het gisteren over bijeengeteld. 666 deelnemers in de optocht. Wauw. Voor een dorp met hoeveel inwoners? We hebben er 5000. Kijk. Dus morgen even even vakantie. En als ze dan Geest, bijvoorbeeld vanuit Kedier en Keer en de Geest naar Velden, kun je eigenlijk het beste een hotelletje pakken, want het gaat dinsdag gewoon weer. We gaan dinsdag weer met Het heel dit optocht. Met de brokken dinsdag. We beginnen om 3 uur bij ons beerfontein. Een glaasje beer drinken met de optochtdeelnemers en dit jaar de winnaars van de loterie. En daarna gaat het verder in de cafés met onder andere Fabrizio. Kunt hij ook nog Velden? Nou, dat komen we zeker. Ja. En ook een prins treft maar die heeft allerlei extra activiteiten. Die heeft jubileumfeest en dan nu voor 2 weken onnak vasteloven in Venlo. Absoluut. Wat heb je toch een leven door een Velden, hè? Heerlijk. Ja. Dames en heren, een applaus voor de jubilerende Oilers! Ik ben eigenlijk een kieker waar we nou weer gewoon. Ik denk naar Jolien, maar ik weet het niet zeker. Jolien, bist ik ergens? We begonnen de bumper, dat is altijd het veiligste. De bumper! Ja, heerlijk, dat bumper. De waterratten uit de Oldie Center. En die hebben iemand metgenomen. Wat is ze? Thomas Bergen, dacht ik eerst. Maar dat is zo de blonde jong die Hollish zingt. Het is Tobias Berger. Dat is net even gedangers, ja? Dat is net even gedaan, ja. Die bent de zingende vorst uit Ool. Onder andere, ja. Ik ben vorst bij de Waterrat in Ool, maar daarneven ben je ook als artiest actief. En dat is eigenlijk het ganse jaar. Dat is niet alleen maar met de carnaval. Nee, dat doe ik het ganse jaar, ja. Nu zag je Ger, du bent van de Waterratten. Laat ons eindelijk de vos metnemen en laten zingen, want het is geweldig. Wat maakt hem nu zo geweldig? Wat maakt hem zo geweldig? Dat zou toch eigenlijk een hele makkelijke vraag moeten zien, hè? Ja, er prinsreceptie waar we komen, laten we Huub zingen en optreden. Dus overal een feestje waar we komen. Ik ben even in de war. Huub? Ja. Tobias Berger is de artiestennaam, ja. Oh, dat is een artiestennaam. Oké. De Huub zal nog het bieden, Ger. Hou het even voor de camera. Ik weet, ik mag het eigenlijk nog niet aanraken. Vertel heel kort wat het is. Normaal gesproken, deze carnavalskrant ben je wel aan de prinsen, de allereerste krant. Maar we hebben de foto's in staan van het vorig jaar, zijn we ook hier geweest. En daarom willen we deze krant aan dich, Jolien, aanbieden. Nou, heel erg bedankt. Ik zou zeggen, ik ga even mij terugtrekken en een blaadje lezen. En Tobias gaat zingen en dansen. Dansen, ja. Werd ze geboren en langzaam werd ze goed. Dat kun ook nog gegarandeerd in een dag en geest doet. Dat tussen mocht ze leven, dat is alles wat ze kent. Maar al duurt het even, dat is alles wat ze wint. En we dansen, dansen, dansen door de nacht. Met de duivel op de hielen en de heren op ons wacht. Maar we griepen alle kansen. En we dansen, dansen, dansen. Als hoe dik u zag, het leven is een boom. Met een worst waar van plukken, alles liever in een droom. In het dal zit ze veilig, met meer oog niet. Op het top van de heuvel is dat nu in de wit. En we dansen, dansen, dansen door de nacht. Met de duivel op de hielen en de heren op ons wacht. Maar we griepen alle kansen. En we dansen, dansen, dansen. Meer dan veel van later en van straks.
En de folder over sparen en ik zit aan mijn tax. Ik woon in het heden, dat is voor mij de grens. Op de randje van de afgrond is het leven pas intens. En we dansen, dansen, dansen door de nacht. Met de duivel op de hielen en de hele op ons wacht. We begrijpen alle kansen. En we dansen, dansen, dansen. Op een dag werd ze geboren en langzaam werd ze groot. Dat kan ook nog gegarandeerd in een dag dan geeft ze dood. Daartussen mocht ze leven, dat is alles wat ze kent. Maar ook al duurt het even, dat is alles wat ze wil. En we dansen, dansen, dansen door de nacht. Met de duivel op de hielen en de hele op ons wacht. We begrijpen alle kansen en we dansen, dansen, dansen. Ja, we dansen, dansen, dansen door de nacht. Met de duivel op de hielen en de hele op ons wacht. We begrijpen alle kansen en we dansen, dansen, dansen. Dames en heren, Tobias Berger. Huppie. Tobias Berger. Hey, tof liedje man, dankjewel. Het is hoogste tijd voor de Quincenprijs. De Quincenprijs. Kom, hoe ga je Daan, jubilerende prins van Velde? Dat is wel een bijzondere prinsennaam trouwens. Daar zien er niet veel van bij jou in de buurt. Ja, nee, vooral in onze gemeente niet. Wie veel zien daarin? Prinsen zien er 4. 3 jeugdprinsen, ikzelf. En dan is er 1 ceremoniemeester uit Assen. Die allemaal Daan heten voor de goeie. Ja, allemaal Daan. En dan, Zag! even kijken, de Dans Marieke? adjudant Lom is jeugdprins. Ook Daan. Dat is Marieke Danielle. Danielle? Ja, en in Veil is ook de jeugdprins, of de adjudant. Ook Daan. Dan ben ik even ook een naam vergeten. Wie het geven? David. David. Ja, het is ook zo zin als mij. Kom maar alle prinsen erbij. Kom maar alle prinsen met meedoen met de Quincenprijs. Kom maar wat bewegen, hè, dat weet je. Kom. Waar is de Quincenprijs? Ja. Zijn alle prinsen er? Ja. Bewegen. We doen ren rot, hè. Ene antwoord is rechts, andere antwoord is links. En dan moest gewoon stomen links dat het goede antwoord zich bevindt. De hens van die prinsen die bij het uitkomen enorm stond springen. Heb je dat ook gedaan? Van hey. Ja. Nu is de vraag, wie springt er hoeriger zonder te vallen? Is dat Prins Bart van bewegen? Is dat Prins Bart van CV de Peperbussen uit Lagemier, dat is in Brabant? Of is dat een wasmachine met een baksteen erin? Prins Bart, het wasmachine met een baksteen erin door. Wie springt hoeriger zonder te vallen? Kom maar, Prins Bart. Allemaal Prins Bart. Oh, wasmachine. We gaan kijken naar het goede antwoord. Dit is Prins Bart. Kijk, daar springen. Nog even naar rechts, voor de kijkers links. En hij blieft op de been, of niet? Ja, hij blieft op de been. Oké, dit is een wasmachine met een baksteen erin. Op een trampoline had ik niet verteld, maar is wel zo. Ja, spring hoger, spring, maar. Geen ziet af. Zitten, kom maar, zitten. Vraag 2. Daar gaan we naar Velde, gekke maandag. We kijken even naar deze jongens die meelopen in de optocht in een jacuzzi. Heel gezellig, kijk. Ach, wat leuk. Traditie, hè, Velde. Dorp van tradities natuurlijk, dat weet je allemaal. Kom heen, Prins, anders zien we ook niet. Nou is de vraag, waarom lopen die jongen in dat traditionele dorp mee met een optocht? Is dat omdat ze tradities hoog willen houden? Omdat de vasteloven in het bloed struimt? Omdat ze vinden dat dat iets duidt met de identiteit van het dorp? Of hebben een andere reden? Dus de traditie is door, andere reden is heen. Kom maar, bewegen, even steken. Kom heen, anders best af. Ja, we gaan kijken naar het goede antwoord. Goeie antwoord. Mag het wat doen wat het onderwerp is bij jou? Als maar wie vreemd komen in een bad. Ja! Precies, dat is eigenlijk de reden. Oh, hier zie je daar. Ga maar zitten. We hebben nog 2 prinsen. Het wordt super spannend. Vraag 3. Ger Koopmans, het is de deputé, Woenenvelde, duidt er ook mee. Die ook mee in een quiz van Veldeke. Toen moest ze vast de lovensliedjes rooien. Maar dat is niet zijn specialiteit. Kijk maar. Dagen en dagen. Os en outrij, de politiek is geslaagd. Tegen maar één. Kost er niet. Ik weet het niet. Nee, kost er niet. Toen heeft Veldeke een Nederlandstalig liedje geprobeerd. Heel makkelijk gemaakt. Namelijk dit. Ik bedoel, dat kunnen we allemaal meezingen. En de titel. Ja. Luister ik jouw naam nog?
Dus Ger Koopmans kreeg te huren waarom fluister ik jouw naam nog en moet vervolgens iets zeggen over het liedje. Wat wetten? De titel of niet de titel? Niet. Ook niet. Ook nee, we gaan kijken. Ger Koopmans, waarom fluister ik jouw naam nog? Danny Nijman. Helemaal goed. En welk nummer? Een droom. Een wat? Een druim. Een druim? Nee, helaas. Nee, was ook heel moeilijk. Oké, ja, laatste vraag. Spannend, hè? Spannend. Fabrizio, zijn echte doorbraak kwam natuurlijk in 2008, wie je geïnterviewd wordt op een bank door Tom Doesborg in dit flitsende programma. Van het Spaans gaan we nu naar het Italiaans met deze heren Fabio en Fabrizio. Ja, toen kreeg Tom een hand van Fabrizio en dat was eigenlijk de doorbraak door wat hij toen zag. Wat zag Fabrizio? Als ze ongeveer in de buurt zit, dan tellen we het goed. Bewegen. Weet je niet. Nee, dat weet ik niet, het stond. Dat moest wat anders zeggen. Hallo of zo. Hallo in het Italiaans? Ciao. Ciao, oké. Schickers mich dat. Schickers mich dat. Goed luisteren, wat zag Fabrizio in 2008 tegen Tom Doesborg? Tom Giorno, zeg ik. Tom Giorno. Tom Giorno. Tom Giorno, geniaal toch? Dat betekent dat je eigenlijk allebei nog steeds gelijk staat. Dus we pakken nu een fotomix van 2 bekende Limburgers. Oh, die hebben we niet. Weet je wat, dan heb je allebei gewonnen. Fantastisch. Maakt nu ook helemaal niks uit. Moest ik even de padje afzetten. Zet even de padje af. En de medaille, dit is dan ook een prijs. Dat de medaille mag overhandigen aan deze winnende prins. Ondertussen, dames en heren. Tada, tada. Moeten we even bijkomen van de Quincenpres? We pakken even een zendmomentje. Even niet bewegen. Alle rust pakken is belangrijk voor de vastelovend en de gekke maandag. De eerstkomende maandag al. Even die stilte pakken. Niet bewegen. Oké. We beginnen denk ik naar jullie. Ja, en in dit moment van rust gewoon vertruk het verleden in. Om precies te zie je 11 jaar geleden, 2005, de LVK-finale, wordt toen ook in Venray, net zoals dit jaar. En die wordt gewonnen door de Bushuske Ontspanningsvereniging uit Borren. Paul, du bent lid van die vereniging. Dus het is eigenlijk een jubileum dit jaar. Het is 11 jaar geleden. Ja, precies. Dus het ganse jaar staat in het kader van de herdenking van het 11-jarig jubileum. Precies, en wie doet dat allemaal? Nou, we drinken de scheur in een goeie. En dat eigenlijk het ganse jaar door. Ja. Wie denkt u terug aan die finale? Ja, het is nog steeds onwezenlijk. En het feit dat dat al 11 jaar geleden is, betekent dat we wel een stuk ouder werden. Maar het is, ja, dat was het unieks. Waar we nooit op gerekend houden en nooit verwacht houden dat dat zou gebeuren. Ja, we gaan gewoon nog even terugkijken. Ja. Kan ze er nog vertellen wat er op dat moment door zich heen ging? Oh, enorm. De finale van 2005. En de winnaar van het LVK 2005, het Bushuske Ontspanningsvereniging met Wat zit er? Gang hem nog maar zingen, jongens! Ja, het is nog steeds een enorme hit. Kent ze het liedje eigenlijk nog huren? Want je hebt ze natuurlijk ontaalbare keren moeten zingen. Oh ja, maar we hebben er van alles bij bedacht. We dachten, we moeten dat net zo doen als al die artiesten nu doen. Dan zouden Europa erbij. En we zijn die handjes. En met zo Allemaal! Ja, dat soort dingen. Maar wat betekent het om die LVK-finale te winnen? Wat gebeurt er nu? Ja, het was volgens mij 2 weken voor de carnaval dat we dat te werk kregen. En vanaf toen zijn we eigenlijk constant op pad geweest. We hebben een bus gehuurd, we waren met een groep van ruim 20 man. En ik had kinderen erbij, want die kosten niet helemaal naar opa en oma brengen. Dus ik had fans met en dan houden we de bus vol. En dan trochten we van IJzer tot de Mokerij, zeg maar. Hè. Inderdaad, het wordt echt een vriendengroep, hè? Ja, klopt. Is het dat nog steeds? Ja, nog steeds. Bestaat je eigenlijk nog? We bestaan nog, ja. Niet meer zo fanatiek als toen. Er zijn er die met de carnaval de vakantie verruilen voor het feestgedruis. Dat waren echt oude denk ik. Hè. Maar er zijn nog altijd blijvers en daar doen we het met. En de club aan zich, die besteedt eigenlijk het ganse jaar. Hè. Dus we hebben allerlei activiteiten, niet alleen gewoon carnaval, maar ook de boeten. Hè.
Wat levert het financieel nu op als ze de LVK-finale wint? Ja, nou, daar gaan we nog steeds van op vakantie. Ja? Ja? Dat zijn die, Je hebt dat natuurlijk wel door 20 moeten delen, hè? Ja, precies. Nou, gisteren stond een heel stuk in de kranten over. Bij ons wordt de gage, ik kan me herinneren dat we €150 vroegen als we met 15 man komen. Nou, als de laatste van de buien wordt, dan wordt ongeveer die gage omgezet in bonnen. En ze gaan gewoon dan wel honger worden, dan worden die bonnen op en dan moesten we weer bijeenleggen. Dus eigenlijk kosten het dus, elk optreden kosten ons ongeveer de gage van Beppie nu, zeg maar. Oké, Ja. helder. Ja. Dus staat nog steeds op de planken met trio Ongeplukt. Ja, Kim klopt. ook voor het uit bushuisje. Ja. En Gerstot, zelf vanavond op de planken in de Madammekoer. Ja. En dan ziet ze er heel anders uit. Dan heb ze ook een heel ander kapsel, heb ze lang horen. Voor even kijken wie dat uitziet. Ik vind het zelf best leuk. Zet het goed. Jezus, ik heb eigenlijk ook nog een vraag. Zeg het eens, jong. Heb je eigenlijk wel een leuke jeugd gehad? Een jeugd? Nou, nee, kan ik eigenlijk niet zeggen. Nee, ik zal je een voorbeeld geven. Kijk, wat is er als kind leuker dan dat in een verjaardag gevierd wordt? Nou, mijn verjaardag, dat wordt nooit gevierd. Dat viel immer samen met Kerstmis. En dat wordt veel te druk voor de man. Dat wordt, dat kost dat niet aan. Had je er wel vriend? Ja, vriend. Zo'n stuk of 12 die gedachten me aanlepen. Hè. Ja. Ja, liep me heerlijk die Madammekoer. Is geweldig, ja, heel leuk. Door de ganse provincie, overal enthousiaste zalen, volle zalen, dat is ook fijn. En het is heel leuk om te doen. Leuke collega's. Dus zit vanavond op de planken, dus je kunt niet de LVK-finale kijken. Nee. Volgt het wel nog? Jawel, ik volg het wel. En ik heb ook wel mijn favorieten. Ja, wat dat wie betreft. gaat winnen? Dat dacht ik wel. Ik Natuurlijk. denk dat zal we de volgende vraag Ja. zijn. Ik hoop, mijn favoriet is de klomp. Want dat is vastelavond. Is dat nu leuk? Ja, dat is leuk. Ja. En dat is, niet zo'n afgezegd nummer en niet zo'n nummer van 13 in een dozijn. Nee, maar het is dus even het anders en de zuus en de heurs aan de uitvoerende dat ze plezier hebben. En dat is eigenlijk ook een beetje mijn meneer van vastelavond vieren. de kern van vastelavond voor het 7-avond. Bedankt dat ze hier was. En Ja, we gedaan. weten zien voor ik ooit nog terug in de LVK-finale. Het zou zo maar kennen. Het zou zo maar kennen. Ja. Dankjewel. En het is tijd voor de foto van de dag. Weer is het leukste, het origineelste, gewoon het allergrappigste van Limburg. Ja, we zien al druk in Facebooken heen. Dat zijn best leuke reacties. Hè. Elke dag staat er zo'n foto op Facebook op L11 Alaaf. En dat moet je dan een onderschrift bij bedenken. En de joeksigste, die krijgt dan een fantastische prijs. Weet je wat voor een prijs? Dat zou ik begot niet weten. Dus je kijkt nooit naar dit programma. Ik heb gisteren gekeken, heb ik dat net gemist. God, ga ook maar naar TVL de volgende keer. Hoor. We kijken even naar de foto van gisteren. Dat was de prins van Maastricht van vorig jaar, Odin. En dit wordt er ingestuurd op Facebook. We hebben de 3 leukste eruit gehoord. Ja, sorry, ik kan er ook nog eens doen dat mijn pap een ontploefde banaan op de kop heeft. Maar dat is oké van Marjan. De nummer 2 bij deze tot naar de vastelavond, schat, zit de prins van Maastricht tegen zijn vrouw. Ook oké. En de laatste, is dat nu leuk? Is dat nu vastelavond? Zit hij jong? Ja! En dan gaat niet alleen het LVK winnen vanavond. Hij wint ook heet, denk ik, hè? De nummer 3. Ja, wat zeg je? Fantastisch. En wat wint hij? Een sleutelhanger van het programma Onderweg. Presentator Bas van der Zwaan kunt hij zelf brengen. Is er nu nog niet, want Bas is altijd... Onderweg. Ja, Onderweg. Heel goed. Dit is de foto van morgen. Kijk wat bij verzinnen. Dus wat zit die linkse tegen de middelste of de middelste tegen de rechtse of weet ik veel? De linker zit tegen de middelste, ik wil dicht. Dan zit die rechtse, nee, ik ben aan de beurt. Ik moest misschien nog een beetje aan sleutelen, maar als ze straks toespits in velden en de types hem in, komt het gans goed. Dames en heren, Fabrizio! Fabrizio! Oh, wat een succes, hè! Ongelooflijk. En het hield maar niet op. Het haalt niet op, Frans. Landelijk ook, hè? Die moest me met helpen. Die heeft connecties in Hilversum. Gang met op tour. Ze draaien me nu al over in Hilversum. Die kent ze leuk. Kom met op tour. Dit liedje wat ze nog eens brengen is echt vandaag in Hilversum ingeslagen als een spreekwoordelijke bom. Absoluut. En wat leed dat aan? Want dit is eigenlijk van een kinderplaat natuurlijk. Het is voor kindjes en zo. Nou, ik had het eigenlijk voor kinderen gedaan. Maar er zit een dansje bij wat iedereen keer meedoen. Dus het is niet alleen leuk voor kinderen, maar volwassenen die een peilscoop hebben. Dingen. Prinsenmuts. Als ze niks meer kunnen ze altijd nog de routewissel Ja, maar toch heet het even de routewissel. Maatschappelijk belangrijk thema natuurlijk. Absoluut. Iedereen moet een routewissel hebben. Ga niet op de Vespa zonder routewissel, ga niet op de fiets. Oké, en ben je bereid? Ben je helemaal meegebracht? Ik heb kinderkoos Maas metgebracht. Ja! Routewisser. Routewisser. Dames en heren, routewisser. Fabrizio! Het regent, het hagelt en de chauffeur ziet niks. Paraplu weg.
Nog de jupek, stik die handen de lucht. Een routewissel, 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 doe de routewissel. Ich heb ieder weekend vrij, dan ben ik toch zo blij. Hij ziet met mijn auto naar de kust rijden. Een jeep en op een dak had ik niks eens gekocht. Met toen kwam het met bakken, bakken uit de loog. Bakken uit de loog. Bakken uit de loog. Bakken uit de loog. Het regent, het hagelt en de chauffeur ziet niks. Paraplu weg, nog de jukebag, stik die handen de lucht. En routewissel, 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 doe de routewissel, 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 doe de routewissel. In de Mini, de Bugatti, de Ferrari, in de truck. In de Mini, de Bugatti, de Ferrari, in de truck. Chauffeur, doe de wissel, zoek in de lucht. Chauffeur, anders vlieg je weer de bocht. Chauffeur, doe de wissel, zoek in de lucht. Chauffeur, stop, achter me gaan. In de Mini, de Bugatti, de Ferrari, in de truck. In de Mini, de Bugatti, de Ferrari, in de truck. Die jongens waren weer, jongens waren weer. Die jongens waren weer, jongens waren weer. Ja, Fabrizio! De prinsessie, die wordt een beetje ziekjes. Daarom hebben we een bank neergezet. U hebt vandaag Fabrizio gezien. Ik kan me voorstellen dat ze zich in stukken beter voelt. Ja. Wie groot voelt ze zich op een schaal van 1 tot 10? 9. Oké, en dat ene ontbrekende punt, waar ligt dat dan nog aan? Boekpijn. Oh, boekpijn. Misschien moet Fabrizio gewoon nog een beetje a cappella een stukje zingen. Dat kunnen doen. En Wat? we hebben nog een ganse bak met van die neutjes. Als ze er heel veel van eten, ze sowieso boekpijn, dan merk je het verschil niet meer. Dat kunnen we ook doen. Het wordt een moeilijk weekend, want morgen Gen vastelovend gasten. Zondag Gen vastelovend gasten. Maar maandag vastelovend gasten! Routewissers! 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 Agro LVK, routewissers! Met de L11 Alaaf app